Het vernijde provinciehuis is van een beetje iepenen troch koningin Beatrix. De koningin wat binnenhellen troch een gelegenheidsscore van 2040 leden. Met het hiesten van de Friese vlaggen werd het gebouw officieel in gebruik nam. De hele verre nijbouw had 80 miljoen euro kosten. De politie onderzoekt op het start alle tips over de zaak Vaatstra. Die het binnenkwam binnen naar de uitsturing van misdierverslagjouwer Peter R. de Vries. Bij de politie binnen ontnota meer dan 50 tips binnenkam. Op de redactie van Peter R. de Vries stiert de teller op 250. Een bus met 80 Friese leerlingen is in Tsjechië in de Brommerflijn. De bus van Koopmansreizen uit Jobbegeer wie onderwijs naar Praag. Krijgt door de Duits-Tsjechische grens wat het vuur ontdutsen. Alle inzittenden, leerlingen van ROC de Friese Poort uit Snits, konden op 10 uit de bus komen. De regiobank opent 4 nieuwe kantoren in Friesland. De bankverzekerder wil meer Friese klanten krijgen en is ook al actief op zoek naar financiële adviseurs. De regiobank had op het stuit 9 vestigingen in uw provincie. Joenen vannacht opklaring zijn de temperatuur zakken naar een gratis fietje. Morgen weer een simmerse dag met zinneskien waar en het wordt aan 24 graden.